Jouw vijfde Nederlandse titel op een rij. Hoe trots maakt het jou? Heel trots. Dit was toch wel een doel voor mij in dit seizoen. Vorig jaar zeiden ze al wel van ja, als je volgend jaar wint, dan sta je bovenaan. En ja, dat je... Natuurlijk, het doel is gewoon de Nederlandse titel. Maar als je dan in zo'n ja, historie schrijft, is het wel heel mooi. Iedereen kijkt naar haar, ook in het peloton. En toch flikt ze het weer voor de vijfde keer op rij. Dat is toch bizar? Ja, eigenlijk wel. Maar dat is wel heel goed van haar. Presteren onder druk. Ja, lekker. Nou, proost. Proost. Het is natuurlijk ook een bloedvorm. En dat was ze eigenlijk voor ja, het NK afstand eigenlijk ook al natuurlijk topfavoriet voor deze titel. Dus ja, het is er ook gegund. Iedereen zegt altijd maar, het is makkelijk, even een sprint trekken. Maar er komt nog wel natuurlijk wat meer bij kijken. En wij zijn er met z'n tweetjes, waar sommige ploegen wel met zes zijn. En nou ja, nu zitten wij ook in een soort of fase dat echt het hele peloton tegen ons rijdt. En ja, vooral dankzij Carine heb ik deze titel gewonnen, want in mijn eentje kan ik het niet. Is er dan niet een ploeg of iemand anders die er wat aan kan doen? Nou, ik denk dat ze vandaag echt serieus hun best deden. Maar ik denk ook dat wij met z'n tweeën gewoon wel echt sterk zijn. Jullie zijn gewoon de beste? Ja, in dit geval durf ik wel dat te beamen, ja. Weet je, Carine offert zich gewoon helemaal op. En daar heb ik, ja, daar heb ik zoveel respect voor. Hoe kun jij haar ooit bedanken dan? Dat is heel moeilijk, want je kan een titel kan je niet zomaar... Ja, weet je, ik kan zeggen, de titel is van Carine, maar... En ik kan een medaille geven, maar dat hoeft ze allemaal niet. Nee, dat vind ik zelf ook heel moeilijk. Hoeveel Nederlandse titels gaan er nog bij komen, Irene? Ja, ik hoop er natuurlijk meer. Nou, ik heb, ja, maar ik moet het wel doen zonder Carine. Dus of dat lukt, dat weet ik niet. Nee, klopt, want zij stopt ermee. Zij stopt ermee. Ze kan het ook gewoon zonder mij, hoor. Ik ben wel blij dat ik nu bovenaan sta. En ja, wie weet, volgend jaar, daar ga ik weer voor. Je mag erop proosten. Drink hem lekker op. Eentje kan wel, hè? Ja, hoor.